Alle 8 de wethouders dongen natuurlijk mee en voor het eerst, omdat ze ook voor het eerst besturen, 2 SP-wethouders in de top 3. Op 3 wethouder wonen Laurens Ivens, op 2 wethouder armoede Arjen Vliegendhart. Maar de nummer 1 met het rapportcijfer 7,4. Ja, ik heb een kleine verrassing, meneer Van den Burg. Ja. Een soort van kerstsurprise. Ja. Wij hebben een enquête gehouden. En kijk eens wie er als beste wethouder van de stad daar is uitgerold. Dat bent u. Dat is... Van harte gefeliciteerd. Ik ga hem meteen overhandigen. Dankjewel. En een hand geven natuurlijk. Ja. Sorry, ik ging meteen lezen. Mooi. Ik ben er stil van, hè? Ja. Gaan we een traantje wegpinken? Ja, eigenlijk, wel, ja. Ja, emotioneert het u echt een beetje? Nou, het is mooi wat er hier gezegd wordt. Kijk, ik vind het gewoon echt een... Ik heb echt gewoon de mooiste job van de wereld. Dit is waar ik van gedroomd heb om wethouder te kunnen zijn van Amsterdam. Nou ja, als je dan ook nog gewaardeerd wordt daarvoor, is het extra mooi. Nou ja, en de teksten zijn natuurlijk ook... daar word ik ook wel blij van, dus... Want Van den Burg wordt gekenschetst als een benaderbare bestuurder met een tomeloze inzet en liefde voor de Amsterdammer. Maar dus ook als een koopman die het politieke spel goed beheerst. Ja, ik weet niet waarom mensen hebben gezegd, maar ik heb natuurlijk gewoon een ongelooflijk goede club ambtenaren die echt voor mij ontiegelijk, voor de stad ontiegelijk hard werken. Daar ben ik al bijna 7 jaar mee gezegend. Ik weet me altijd gesteund door de VVD, dus dat geeft me ook een lekkere positie. Ik doe het al een tijdje. Ik loop al lang mee als wethouder en daarvoor als raadslid en deelraadslid. Dus ik ken de stad ook wel een beetje. Er is ook nog een kritische noot. Het gedraal rond het taaie maar belangrijke en mogelijk politiek explosieve dossier van de erfpacht. Ja, dan hebben die ondergevraagden dat geantwoord voor eergisteren. Want eergisteren heb ik aan de gemeenteraad gemeld dat in januari de stukken de inspraak in gaan. Dus... het wachten wordt beloond. Het nieuwe jaar beginnen, als het goed is, goed.